Wie bent u? Ik ben Jan Vos. En wat bent u hier aan het doen? Ik maak wassen beeldjes wat uiteindelijk bronzen beelden worden. En wat voor beeldjes maakt u allemaal? Nou ja, zoals je ze hier ziet staan, vrouwenbeeldjes, dierenbeeldjes, alles wat ik eigenlijk leuk vind om te maken. En doet u ook opdrachten of maakt u alleen maar dingen voor uzelf? Nou, ik hoop dat er nog eens een keer opdrachten komen, maar op dit moment ben ik denk ik nog niet zo bekend en ik hoop gewoon dat het uiteindelijk nog een keer gaat komen dat ik opdrachten kan maken. Ja. En bent u al een ervaren kunstenaar of niet? Nou nee, ik ben niet zo ervaren. Het is eigenlijk begonnen omdat ik een stuk was in mijn handen gedouwd kreeg. En daar ben ik gewoon dingen van gaan maken. Dus ja, op die manier. En wat maakt u nu eigenlijk het meeste van beeldjes? Nou, het meeste maak ik naakte vrouwen. Wie bent u? Ik ben Rinus Rentmeester. En wat bent u hier aan het doen? Ik ben demonstratie glas in lood aan het geven, dus glas in lood maken. En ik heb wat spulletjes meegenomen zoals schalen en andere kunstwerken zeg maar, om te laten zien aan de mensen die op bezoek komen hier. En heeft u zelf ook een bedrijf of iets waarop u het ook in doet of is het uw hobby? Nee, het is geen hobby, het is mijn bedrijf. Ik heb een bedrijf in Nieuwdorp, op Zuid-Beveland is dat. En ik doe dat samen met mijn zoon die ook in het bedrijf werkt. Dus we zijn met 2 man daar hele dagen aan bezig zeg maar. En maakt u kunst of wat doet u nog allemaal? Wat voor voorwerpen maakt u allemaal? Nou, we doen glas in lood maken en dat is eigenlijk de hoofdmoot, de hoofdbron van inkomsten. We doen dat voor particulieren, we doen dat voor kerken, we doen dat voor aannemers, voor glasbedrijven. We zetten tussendubbel glas of we laten het tussendubbel glas zetten. En we maken dan daarnaast objecten met glasfusing. En glasfusing is glas op elkaar smelten. En dat kan dan kunstobjecten zijn, dat kunnen schalen zijn, dat kunnen installaties zijn, dat kunnen, ja, noem maar op. Grafmonumenten doen we ook behoorlijk wat. Glazen grafmonumenten. En glasblazen doen we. We doen glaskasten, dus gieten van glas. Dus we zijn heel breed bezig met op een kunstzinnige en ambachtelijke manier glas te maken. Wie bent u? Ik ben Simon Pladet van Siersmederij Pladet. En wat gebeurt er hier allemaal vandaag? Wij vieren het 15-jarig bestaan van het bedrijf. We zijn 15 jaar bezig met het smeden en al hetgeen wat er rond is. En wat smeet u allemaal? Nou, ons smeedwerk bestaat uit van deurklopper tot grote priëel. En daarnaast doen we ook nog werk voor de aannemers. Dus zagen van balken en noem maar op. Maakt u ook wel eens kunst of maakt u echt alleen maar hekwerk? Wat de mens vraagt. Dus als ze vragen, ik wil een deurklopper maken, maken we een deurklopper. Willen ze een schoorsteenkap, maken we een schoorsteenkap. Moet een speciaal figuurtje op. Dat is allemaal op wens van de klant. Dus we maken eigenlijk gewoon de dingen wat de mensen vragen.